Het is maandag 23 september, de dag dat de omroep uiteenzet met de nieuwe programmering. Nee, dokter Deno Vlielon had nou excuus zijn eigen huisdoktersoap. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goejoen, welkom bij het nagelnijen programma van Omroep Friesland Bient. Participatiemaatschappij, dat is een beetje het toverwoord dat elke nien het door het. Wij danken aan koning Willem-Alexander. Maar wat doen we hier eens nog van mijn koor? Ik heb hier een Kai van de Borlje, maar had ze wat elke nien dat? Of ben ik misschien wel die enige? Reden in elk geval voor u om u te zien hoe wij in Friesland met elkaar omgaan. We hebben een onderzoek gedaan en daar hebben we duizenden Friesen omhouden. En de belangrijkste conclusie is dat we een hechte meenskip vormen. We vielen ons verboen met de meesten om ons heen en we kennen het goed met mijn koffie. En dat vinden we belangrijk. Maar waar toch dat dan al jaar uitblikken? Haast 60% van u past wel eens op het huis van de Bjorlje als die op vakantie binnen. Dat we het goed met elkaar vinden kennen, doch blikken uit het feit dat er om 60% wel eens een slokje helpt bij de Bjorlje. Verder helpen we elkaar. 34% docht wel eens badskippen of een putje voor de Bjorman. En we hebben trouwen in de mensen om ons heen. Rond 80% gaat ervan uit dat de Bjorlje us wel naar het ziekenhuis brengen als er eens een keer echt wat is. Ja, aan tafel Pieter Nauta van Plaatselijk Belang Nijbeets. Welkom. Ja, Nauta, ja, Nijbeets zit echt bekend als een heel hecht dorp. Had je eigenlijk de kaai van de Borlje? Je zei correct in je kaai, maar ik ging in de vakantie 3 kaaien. Ja. Dus ik heb 3 keer de tuinwerk oppassen mocht. Maar ik vond het geen probleem. Want zie ik op mijn tuin past en mijn huis. Want ik ben 3 keer voor het west van het hier op vakantie en dat weer maandenlang 3 keer. Dus toen stond mijn blom naar die ochtend in de patten. En de tuin weer kreeg ze zwaar. Dus ik werd heel blij. Ja, maar ze vertrouwen jou blijkbaar. Ze vertrouwen mij. Ja, gelukkig wel. Nog eventjes dan naar de uitkomst van dit onderzoek. Want als je zocht naar dit onderzoek, komt het jou dan al wel een beetje bekend voor? Het komt me bekend voor, maar ik denk dat we in Nijbeets wat sterker vaststaan met onderling contact. Maar dat komt echt door de bonden die we in Nijbeets met elkaar hebben. Hoe zit het dan in Nijbeets? Nou, we doen heel veel dingen met z'n allen. En dat komt ook maar door de musea en door het zwembad. Maar je moet elke ding voor elkaar krijgen. En daardoor hebben we een goede band en we met elkaar praten. Dus het is direct onderling vertrouwen. Ja, want Nijbeets is heel hecht. Misschien wel hechter als in Oorendwarpen in Friesland. Maar kun je nog meer voorbeelden opnemen waar u dat dan blikken doet? Nou, wij hebben het hier 150 jaar bestaan. En vroeger winnen we een strijd bij volk. Want we zijn van een artsen veenarbeiders en we moesten opkomen voor het jocht. En dat komt nou nog steeds naar voren. Dat zit eigenlijk een beetje in de game. Ja, dat zit in de game. Ja? Ja, dat merk je elke keer weer. Dat zit in de game. Als er wat gebeuren moet, dan komt het clear. Ja, de gemeente opslaan, zodat ik altijd als het in de beest ken, dan kan het nergens. Dat zeggen ze. Ja, dat zeggen ze. En dat je nou van Boeten komt, want jou binnen van oorsprong net een Nijbeets. Je komt van Tenaat. Ik kom van Tenaat, ik kom van de Klaai. Je komt van de Klaai. En is het dan daar heel oors als in Nijbeets? Nou, het is in Safira oors, in Nijbeets binnen meesten iets makkelijker toegankelijk, terwijl ik in Tenaat wel een hele mooie tijd had. Dus de eerste 22 hier wennen, en dat was prachtig. Maar in Nijbeets reed je makkelijker bij de meesten binnen. Ja, maar dat jou verhuizen naar Nijbeets staat, dat is al dus 28 jaar. Maar bijvoorbeeld nou, meesten die te verhuizen en die gaan naar Nijbeets staan, is dat voor haar dan echt wennen? Want ja, het is misschien toch heel iets oors als wat ze wend wien. Nou, het is wel wennen, want ze worden vaak voor al benaderen van heel veel meesten. Ik praat hier naar mij, die hier gelijk draaien meesten op de stoep, en hier van Damshoes en hier van Tjerken en hier van de buurtvereniging. Meesten worden altijd wel bezieken om actief te krijgen. Ja. Dus het is wel wen, maar heel veel mensen komen daarom ook naar Nijbeets. Die weten dat van tevoren dat het een dorp is met een riek verenigingsleven en met proactieve mensen. Maar kan het dan ook soms misschien wel benauwd wezen? Het kan benauwd wezen. Als je denkt van dat doe ik liever net, dan zit het wel heel duidelijk aan je matten. Want oors zit de oren wieken werken op de stoepen. Ja, nou laten we even zien naar een kwarte impressie van Nijbeets. Als het nou presskoeken ben of oren van mijn soorten dan, maar het is wel een gezamenlijk en zo. Dwarpfeest, geïnstrueerd en squallen en voetbal. Ja, voetbal. En dat is wel leuk. En het zwembad. Men helpt de koor. En iemand die heeft die kwaliteit en die weet wel wat om de oren weer erbij te beloeken, want die heeft wel een orenkwaliteit. Ik kan net zo gek rennen of
ze maakt er weer iets van. Ja, nou, dat mensen haar een belutsen vielen bij elkaar. Dat is dus heel sterk in Nijbeets. Hoe is het dan in tijden van ellende? Want eerlijk zijn, ik ben boetesteender. Als ik denk aan Nijbeets, dan denk ik eigenlijk aan wat er gebeurd is in 2010. Maar Sietske H. doet bekend wat dat zij fjouwe poppen vermarren had. Hoe is het dan binnen Nijbeets? Is het dan elkaar echt helpen? Nou, dat is inderdaad voor een dorp heel moeilijk. Maar dan is het mooi dat er een hertige mensen binnen. En dat je echt om elkaar heen staan. En dat je echt maximaal een afspraak maakt van alles wat naar de media gaat, dat doen we via plaatselijk belang. En daar gaat Omroep Friesland voor u ook een hele goede rol in spelen, dat we gewoon alles via de omroep spelen kunnen. Ja, maar waar doet het dan echt uit blikken van dat je dan dat mensen er van elkaar binnen? Nou, dat mensen zorgvuldig met elkaar omgaan. En net achterlijk was er echt ompraten. Dus dat ze echt om elkaar heen staan. Dat iemand vertrierd had, dat ze er echt binnen. Dus dat vond ik heel mooi om te zien. Ja. Wie het een moeilijke tijd toen voor het dorp? Het weer een moeilijke tijd, maar een dorp maakt het meer moeilijke tijden mee. En als je dan pas op zo'n moment ziet hoe sterk een dorp is. Ja. En van dat mensen haar een belutsen vielen, kan dat uit hemzelf groeien? Of kun je dat soms misschien wel een beetje sturen? Nou, ik denk dat dit soms heel bot sturen. We hebben bijvoorbeeld het Damshoes, dat is hier het Lofmuseum. En dan komen per eerst 10.000 bezoekers. En dat werd helemaal door vrijwilligers draait. Maar het was steeds naar je vrijwilligers vregen worden. En nou, daar is men altijd heel actief mee bezig. Want mensen die in Nijbeets komen van te vragen: hey, zoen je eens in het museum werken willen? Ja, want Oorsputje hield hij hetzelfde krinkje. Juist. En je ziet nou dat er toch zo'n 100 vrijwilligers op een lijst staan. En dat komt er die na je aan was. Ja, nog even waarom naar die enquête. Want een andere vraag die we stelden in dat onderzoek is of we echt belutsen binnen bij activiteiten, like als het buurtfeest of het dorpsfeest. Uit de enquête doch blikken dat we belutsen binnen bij de mensen om zinnen en ook bij wat georganiseerd wordt. Haast de helft komt te zien bij activiteiten. Wat opvalt is dat haast 60% zei hem meer inzetten te willen voor initiatieven om de leefbaarheid op peil te houden. Ja, dat herken je denk ik dan, hè? Dat herken ik heel bot. Wij hier voor die 150 bestingen. En dan zie je wat er eigenlijk gebeurd is in het dorp en hoeveel mensen dat er om mij werken gaan. En ik in de buurt, met de versieringen, met de quizzen, met de en alle activiteiten. Nou ja, dan is dat heel herkenbaar. Ja. En dan zeg ik dan is die 58% buurt volle heger. Nog volle heger. Nog volle heger. Ja. En, maar hoe kun je er dan voor zwartje? Ja, ik kan ervoor zorgen dat mensen enthousiasmeerd worden. En dat je echt mensen beleren. Als je iets met je naal doet, dat mensen de gruts kan binnen van wat je bereiken hebt. En dat liet we altijd heel volle blikken. Dat we zeiden van, goh, wat weer dat mooi dat we dat met je naal een dieren hebben. En ik denk dat dat heel belangrijk is, heel wichtig is. Ja, ik begon deze uitzending met het woord participatiemaatschappij. Hè? En dat is natuurlijk een dreige woord. Het is een volslijn nijwoord. Ja, een mooi woord. Een heel mooi woord, vind je ook een heel mooi woord. Want de oerhiet loopt hem heel iets meer ver waarom. Leidt de taken meer deel bij de mensen zelfs. Is het extra dat toch de crisis, want daar heeft natuurlijk alles mee te krijgen, dat we misschien als mierskip echt meer naar elkaar contact groeien? Nou ja, je zullen matten, want je zullen meer taken zullen we naar de dorp gaan. Vorige week praten we bijvoorbeeld met de gemeente. En de gemeente zei van het green in het dorp, dat kan straks best zijn dat de buurtbewoners dat zelf doen moeten. En daar zul je dan wel een vergoeding voor krijgen. Maar het zal wel gebeuren moeten. En dan moet je dus met z'n allen ervoor zorgen dat je straat een beetje mooi is en een beetje skin is. En dan groei je wel naar elkaar. Want dan kan je als buurtbewoner geen stekken vallen laten. Nee. Ja, het is eigenlijk een rolmodel eigenlijk, hè, voor Nijbeets. Het is ja, klopt. Ja. Ja, je kan misschien ook wel zeggen, misschien hebben we in Nijbeets gedeeltelijk al dingen uitvoeren voor de participatiemaatschappij. Of het Koning Willem-Alexander even bij je Westen. Hoe had het gaat daar in Nijbeets? Koningin Beatrix zit wel een keer bij ons in de boord zitten. Maar Willem-Alexander net, maar we zullen hem uitnodigen. Ja, maar toch nog even daarop betrokken, want is Nijbeets nou een echte uitzondering? Het zal net een uitzondering zijn, maar ik denk wel dat Nijbeets wel heel bot bekend zit als een dorp waar een protte bad en protte onderling ding voor elkaar krijgen. En ik denk dat dat wel heel, in de omjouwing wel heel herkenbaar is. Bijvoorbeeld als je nou de speelweken had, in Nijbeets kennen de speelweken nog, maar bij de dorp Museum net. En dus meesten van de dorp Museum komen al in Nijbeets van ja, maar wel speelweken, maar u ben ik niet Jemta. Dus wat dat betreft is het wel bekend. Oké, nou het tegentank voor jouw komst naar de studio. En het volslijne onderzoek trouwens, dat kun je vinden op uw website www.omroepfriesland.nl. Takom 9, dan is het Safir. Voor het eerst zo'n 13 jaar zit de Frieske Twastriet dan weer op het programma. Sportclub Heerenveen in de SC Cambuur. Supporters hebben het reis al weekenoer. Alles mooi, hadden we maar net verliezen van die hele grote concurrent.
Hoppa, hoppa, hoppa. Wat ook? Ja, ik ben Jeffrey Haukes, 31 jaar. En ja, ik ben geboren getogen Leeuwarder, fanatiek Cambuur supporter. Doei Esma. Ik denk dat ik een jaar of 12 was, 12, 13. Mocht ik een keer met mijn oom mee op een staantribune, op een Zuidtribune natuurlijk. Ja, wat je dan meemaakt, dat is gewoon ja, sindsdien verkocht gewoon aan Cambuur. Ja, ja. Hey, okidoki. Ik ga erheen als mezelf en ik zit met mijn vrienden even lekker een praatje over de wedstrijd en dan trek ik mijn pak aan en dan ga ik mijn ding doen. Een specifieke voorbereiding heb ik niet, dat hoeft ook helemaal niet. Het leuke is eigenlijk dat je de kinderen en eigenlijk ook de grote mensen gewoon vermaakt. Hè. Je ziet, hij komt het veld op Camigo en de mensen worden enthousiast. En die vonk overbrengen op de mensen, dat is gewoon ja, een wereldgevoel, zeg maar. Ja, dat is echt leuk. Het is meer het publiek. De spelers zijn meer zijdelings. Dat is niet... nee. De mensen op de tribune, die komen de jaren. De spelers zijn zeg maar passanten. Dus het gaat om de mensen. Cambuur is een volksclub, het gaat om de mensen vermaken. Ja. Ik heb altijd de angst dat ze aan mijn kleren trekken, weet je wel. Als ze aan mijn hoofd gaan zitten, dan val ik om. Dus, en ook dan loop je daar achter die goal langs en dan zijn ze aan het knallen op die goal. Nou, ik hou het goed in de gaten. Ik hoef geen bal tegen mijn hoofd, dan lig ik om natuurlijk. Ik ben wel een beetje huiverig daarvoor altijd. Ik denk na 13 jaar weer een derby. Die spelers zijn zo gebrand. Ja, dat gaan ze echt niet verliezen. En je mag hem ook niet verliezen hoor. Voor het werk en de mensen om je heen. Ja, Cambuur moet gewoon winnen. Dat staat vast. Maar als je naar Heerenveen gaat, ga je dan mooi? Ik ga wel mee. Maar niet als Camigo. Nee, waarom niet? Nee, dat is een beetje in het hol van de leeuw. Hè. Dus ik ga gewoon als eigen supporter. Dan kan ik iets meer mezelf zijn. Ja, en wil je erbij wezen, die echte derby-sfeer proeven? Je kunt kaarten winnen voor de wedstrijd Heerenveen Cambuur. Zorg ervoor op onze Facebookpagina facebook.com/omroepbient. Ja, Bient, een nieuw programma. En daarin introduceren wij ook nieuwe mensen. Ze hebben alle dagen een zaakkundige aan tafel. Elke dag weer uit een orenhoeken. En Joert is dat Aad Oostenbrug. Ja, Aad, welkom. Hier in de nagelnije studio van Bient. Het roekt echt nog een beetje nij, hè? Dat wordt verwacht. Dat wordt verwachtig. Maar dus is het geregeld ons komen. En ik praat over de dingen die hij dwanden hoort. Wat mogen we eigenlijk van daar verwachten?
Ja, nou, deskundige wil ik mezelf absoluut niet nemen. Dat vind ik zo'n griezelig woord. Die komen voor jaren die oerald zijn en daar ga ik met ze vol mij. Maar ik ben een man uit ervaring en we hebben 15 jaar in Greentetuin, biologisch. En ik ken wel put uit wat ervaringen die we op die hadden laatste jaren. Ja, dat is echt een natuurman. Ja, ik hou van de natuur. Ja, hoe is dat zo gegroeid? Ja, dat is vroeger... Leuke woordspeling trouwens. Ja, vroeger uit elkaar denk ik. Dus mijn heid kwam uit Westland. Die had het Greentetuintje gaan en al die boeten. En dat neemt mij. Toen slaat er een stukje oer in jeugd. Dan geeft hele oren dingen waar, maar het komt later weer om als je wat ouder wordt. Ja, want wanneer kwam het weer om bij jou? Ja, ik ga een hele carrière achter de rug. Al je last vastbaantjes, maar ja, iedere 30 denk ik 34. Toen kwam het weer om en toen moest eigenlijk zelf ook weer een... Dan krijg je verstaan wat en dan ben je wat na te denken hoe dingen. En dan kan het een hele andere richting uitgaan. Ja, dus is het geregeld oorskomen hier aan deze tafel in deze studio. Beetje spannend? Ja, nou, ik zit altijd tussen de grienden. Dit is een wat oors. Ja. Ik wil wel leuk. Even wat oors als een winterpeen. Ja. Toch? Maar van... wat komt al je in dan? Als er zit echt in de griente. Wat komt al je alle dagen in? Nou ja, we gaan tunkerij. We krijgen een heel groot volk over de vlier. We zijn echt lidskalig, biologisch. We werken met de natuur net als zin in. En toen merk je nog dat een hele programmation die ben echt... Onze huidige maatschappij zet alles jet grut. Onoverzichtelijk, knoeien met eten. Die bent sad. En het zijn al je mensen die staan net boven op een barricade te razen, maar het zijn stille mensen. En dat is het verschil met het grutskalige, de grote blabla eromheen, de grote industrieën, het geldklauwen. Die mensen zijn heel oors. En er valt in een hele andere wereld als je ermee bezig bent. Dat grutskalige, dat is niks voor jou? Nee, dat komt niet goed. Nee, want waarom komt het net goed dan? Ja, heb je nooit gedacht, hè? Die ballon nooit genoeg. Nooit genoeg. Ja. Nooit gedacht komen we maar wel aan. Oh, dat is je broer. Ja, nooit genoeg. Ja. Nee, maar dan kan je een ballon net opblazen, bloeien. Die knapt een keer. He, de lucht maakt het al weer een keer uit. Ja. Maar Yield regeert. Ja, daar komt ze nog ik achter. Ja, Yield had de macht. Yield had de macht. Ja. En dat is natuurlijk wel een beetje die doemdenker. Of is het een doemdenker? Nee, toch? Nee, ik ken alle machtzagerijnen bij, maar glijdt ze me vaak helemaal een einde in de ronde. Ja, nee, ik kan wel relativeren. Maar het is serieus business. En het leven is ook serieus, maar dat had ik mooie kanten. En de mooie kanten, dat had de oergaan. We leiden zien proden. Ja, want we hebben mooie beelden trouwens van het lidskalige. Want dat is echt wat bij Vast zoals van Desjit, Friesland. Ja, zo wie het vroeger. Ja. Heel mooi rijden, mooie stillevens. Ja. En dit verdwijnt dus. Zouden we nou bezig zijn, komt het net heel nakleer in mijn eigen. Dat je het nou zo hurt, vooral in uw omjouwing. Dat is net het Friesland meer wat ik voor eigen hier 2024 hier in. Ja, want als je dus tot de provincie riest in de auto of op een fiets. Ja. Want ja, we zijn wel milieubewust natuurlijk. Juist, ja. Maar wat mis je dan? Als je denkt van ja, zou je het vroeger en zou je het nou? Wat mis je dan? Ja, doe best een product dingen al aan het kwijtrijden. Hè? Toen ik jonkje weer, ik kom dan uit Burgum. Als je dan vanuit Burgum naar Zwaard fietst, dan hier stol we 13 plaatsjes. Die hier al je een busje bij de dik, hier al je werk, wat kan je... En de reuk al en de loft en de vogels, de lurkjes, doe je het gewoon net meer. De reuk is al voort. Je krijgt niet een meg meer in tegen als het op een fiets zit. Het is Friesland net meer. Maar wie wennen eraan? Ik maak mijn bijna al een boek van Verkade voorlezen. Van, zou we in plaats 24, 30 in? En ja, dat is zo. Maar het is wel triest eigenlijk. Ja, maar wat het toch fruit? Ik bedoel, dat is toch de economie? Ja, goed. Ik zie de satje nog een over. Maar ik doe juist rondom om beginnen, dat grootschalige, doe juist het in de winkels al, alles wat grootschaliger, het hacket een keer. Het is onoverzichtelijk. Met eten, wie weten net meer wat wij komt. Vroeger naar koers, bij die boer kwam de Malkenwij, de siers waren in Burgum maken. En als er iets met klappen, dan wist ik waar de lane koerst. Ik zou net meer weten waar de siers naar wij komt. Nee. Ja, u siers nog wel, hè, maar die grootschalige siersfabrieken weet ik waar wij. Om maar een voorbeeldje te nemen, dat is met al eten, vlees. Ja, maar de meesten weten dat gewoon net meer. De meesten weten het net meer en men had een interesse er ik net maar in, een grote groep. Ja. En dan maken ze die zwargen dus. En dan maken ze echt zwargen van dat Oerenperen hier, dat Friesland net meer is. Nee, zoals het nou teruggaat, er zijn een hele goede initiatief en er zijn boeren die doen geweldige dingen met hun land en die laten zien dat het toch wel oors kan. En er zijn groepjes bij die pakken het leuk op en er zijn gewoon bij die interesseert het helemaal niks. Ja, maar dan wordt het als een tijd voor een actiegroep. Ja, wees. Ja, daar ga ik wel teer voor. Steen op een sinaasappelkistje. Ja, zoals meer als niet. Nee, maar dat is net zo via, maar komt het net? Stille kracht, ja. Stille kracht. Ja. Gewoon van eerst orenmeester, maar dan het foutouw nemen. Maar dan zoals je wel om aan te Jan in dit podium.
in Bient. Om te zeggen van jongens, pas er goed voor op. Ja. Ja, nou, je hebt me vregen en ik vond het best wel nieuwsgierig. Ja. En er is dus geregeld aanschouwen. Komt dan vaker met dit soort verhalen, dat is die zware gemakkest? Ja, ik wil me niet elke keer zwaar gemaakt. Nee, toch? Dat zei ermee, dan komt die schagerij weer aan. Ja, dat weet ik net. Maar hard. Dan is, nee, wie show je? Er zijn genoeg leuke dingen en minder leuke dingen. Maar er komt ook wel leuke dingen in, toch? Ja, wist wel. Neem eens iets leuks. Ja, waar op een griende waarom te komen. We gingen laatst een oudere meisje op bezitten en dan had je een oud wortelras. Bij ons roepen de wortels ik naar de wortels. En dan krijg je een tranen in eigen als een wortel erop bij. Oh, echt? Dat je het zo? Ik zeg wel wat mijne. Ja. Maar dan, die meesten die worden emotioneel, maar die zorgen die wortels die ze vroeger ik bij Beppe kregen. En dat ben dingen, daar doe je het voor, hè? Van de morgen naar een man een appelproeven laten, die ze vroeger ik in de appel had. Nou, maar ik zelfs dus Friesland is Friesland net meer Europeer hier en zelfs de appels binnen net meer de appels van vroeger. Maar welke plaats had nou een appelhaf? Ja, ze bent er nog wel, maar als nou die naaie dingen zocht, het is strak jocht, er mij net een mosje meer op hem, een zweltje wordt al gevaarlijk. Dat leeft dan net meer. Het is net het Friesland wat we kennen. Nee, maar waar proot een appel van Noda nou? Nou, ik dacht dat het gewoon een appel weer een nee, appel is. Nee, appels zitten ook in smaak meer aan. Nee. Een krop kandivie en een appel heeft zelf smaak. Oh ja? Ja, maar ik neem wel een appel mee. Maar en binnen er nog meer dingen die het echt sabot verhoren binnen? Ja, maar het is net alleen de omjouwing, het veld met het dwarp krijgt lik. Dat gaat gewoon een groot schaal ten onder. Lidse winkeltjes reiken voor. Het dwarpsleven wordt oors. Het gejaagde. Een dwarp leefde vroeger volle meer. Ja, maar het is toch een feit eigenlijk dat de economie wint het altijd van de natuur. Ja, alles van waarde is kwetsbaar, zo'n gezegd eerder. Nou, dat klopt ik wel. Iets wat kwetsbaar is, dat had ik weinig macht om dat zin in te gaan. En de natuur is kwetsbaar. En wie menen maar dat we alles naar uw hand zetten, maar wie moet dus oors omdenken? Wie ben er mij de natuur, net zin de natuur. Ja, en wat is dan de oplossing? Dat dus? Ja, ga eens een keer nadenken. Gewoon nadenken? Verdiep je erin om beginnen dingen. Nou, pak de camera en zeg je de meesten denk nee. Meesten denken nee. Verdiep je immers in dingen. In het eten. Verdiep je meestal in het eten. Daar ben je al heel erg bij. Nou, de badskip van Aad Oosenbrug. Zonder thee, hè? Ja. Oosenbrug. De goedkeepuitvoering is. De goedkeepuitvoering. Nou, meestal onthoor die namen. Ons Xavier, de allereerste aflevering dus van het nagelnije magazine Bient. Morgen ben we er vanzelfs weer. Ik zou zeggen, ontaan. Dag. Uitstekend.